Het is ontzettend lelijk weer vandaag, maar ondanks dat ga ik op bezoek bij Olga Liplaf. Zij is cosmetisch arts en ze heeft een hele uitgesproken mening over injectables. Ja, Olga Liplaf is dus een cosmetische arts die bijna dagelijks met injectables te maken heeft. En toch heeft ze daar een hele uitgesproken mening over. En vandaar dat ze mij benaderde, want ze wil wat meer bewustzijn creëren. En ze had mijn vlog gezien over botox en fillers en zo. En ze had zoiets van, nou, volgens mij liggen wij wel aardig op één lijn. En kan jij daar wat meer aandacht aan besteden aan mijn visie en op de zorgen die zij zich maakt over bepaalde trends. Waar het gaat om het gebruik van injectables. Dus ik ga op deze geweldige, prachtige, edoch regenachtige dag. Maar eens even een bezoekje brengen aan Olga. Want zij kan natuurlijk zelf het beste vertellen wat haar ideeën nou precies zijn. Even mazzel, want de regen is precies op tijd zo goed als gestopt. Nog een paar druppies. Dus moest ik hier nu door zo'n stortbui naar de voordeur lopen. En dan ben je altijd zo helemaal doorweekt als je ergens aankomt. Ik heb een rekel aan. Maar dat is dus niet aan de hand. Goed je te zien. Jazeker. Hoe was je detox? Mijn detox? Ja. Oh, een heel ander onderwerp, ja. Jongens. Ik zet hem even uit. Ik moet even bijkletsen. Ja, het ziet er prachtig uit. Dat heeft mij niet nodig. Olga, goed om hier te zijn. Jij bent cosmetisch arts. Je hebt dus eigenlijk dagelijks met injectables te maken. Dat. En toch heb je daar een hele uitgesproken mening over. Want er zijn een aantal trends in de samenleving waar jij een beetje zorgen over maakt, hè? Ja, dat klopt. Nou, in eerste instantie wat ik zie dat steeds meer jonge meisjes zich aanmelden bij een cosmetische kliniek om bepaalde behandelingen te doen. Mm-hmm. En dat gaat vaak over vergroting van de lippen of bepaalde botoxje. En dat zijn allemaal hele jonge meiden van 18, 19, 20 jaar. En daar maak ik me zorgen over. Oké, want jij zegt de minimale leeftijd is voor jou ongeveer om en nabij. Nou ja, kijk, je kan geen duidelijke grens stellen, want dat is natuurlijk wel, nou ja, wettelijk. In principe mag het wel. Maar als we SEP medisch bekijken, eigenlijk onze lichaam en onze geest is volgroeid pas na onze 25ste. En dat is misschien iets een mooie leidraad. Mooie leidraad wat je zegt. Want wat je ziet, dat veel meisjes komen met een foto van een bekende persoon. En dan willen ze heel graag erop lijken. Ja. Met bepaalde gezichtstrekken, dikke lippen enzovoort. Het probleem is dat op je 18e ben je nog niet gevormd als persoon. Hè? Dan heb je een bepaald zelfbeeld die niet helemaal dezelfde blijft naar een jaar of 10, 20, 30. Hè? Ja. Want zoals je nu jezelf ziet en ervaart, is compleet anders dan op je 18e. Ja. En als je op je 18e de bevestiging krijgt dat je niet goed genoeg bent door een bepaalde injectable behandeling, dan is het eigenlijk verkeerd. Ja. En dan is er nog een trend nummer 2, namelijk we moeten allemaal alles moet perfect. Ja. We leven in de hoogtijd van het perfectionisme. En dat zet zich ook door naar jouw vakgebied. En dan is er een soort van, het lijkt al alsof er een soort idee is ontstaan van, nou, dat is het perfecte gezicht en daar moeten we allemaal aan voldoen. Nou, het is wel heel herkenbaar wat je zegt. Ik ga ook heel erg matig naar grote internationale congressen, anti-aging congressen. En wat ik zie tijdens bijna alle lezingen, dat is dat perfectie, perfect beeld. Hè? Dus dat groene sneden, hè? Dat het gezicht op een bepaalde manier moet eruit zien, bepaalde proporties en Angelina Jolie. En die is dan het voorbeeld. Hè? Het voorbeeld. Ja. Dus we proberen allemaal erop te lijken. En in de injectable wereld is toch een trend dat wij naar die perfectie streven. Maar dat is wel heel jammer, want dan verlies je je persoonlijkheid. Ja. En wat ik zeg, nou, cosmetische geneeskunde is bedoeld voor twee dingen. In eerste instantie verhelpen van bepaalde mankementen, of heb je een bepaalde litteken of echt afwijkingen in je schedel. Dan kan je het heel mooi behandelen met injectables. Of andere zaken, dat is
verminderen en verhelpen van verouderingsverschijnselen. Waardoor we het verouderingsproces een beetje vertragen. Maar dat je wel gewoon op jezelf blijft lijken. Je blijft jezelf, maar wel de beste versie van jezelf. Ja. Dus zonder vermoeidheid en zonder chagrijnige mond bijvoorbeeld. Maar wel goed voor je leeftijd eruit zien, vitaal. Ja. En dan valt voldoende plezier te halen uit je vak als cosmetisch arts. Nou ja, dat vind ik er ook heel mooi aan. Want we worden alsmaar ouder. Dus dan wil je ook, als je je nog jong en fit voelt, wil je ook graag een beetje zo uitzien. Maar ik heb inderdaad mijn laatste keer af te vragen. Ik vind bijvoorbeeld Duitse Kroes vind ik echt onwijs knap. Als iemand mij nu zou vragen, of aan zou bieden van je mag morgen, vanaf morgen, zie je eruit als Duitse Kroes. Zou je dat dan doen? En toen dacht ik, ja, eigenlijk niet. Hoe knap ik haar ook vind, ik wil gewoon op mezelf blijven leiden. Ik wil mezelf zijn, ik hou van mezelf en ik ben gewend aan mezelf. En ik weet ook wel dat ik minder knap ben dan Duitse Kroes, maar is oké, ik ben knap genoeg. Maar dat is natuurlijk een bewustwording, daar heb je wat levenservaring voor nodig. Klopt. Ik ben natuurlijk geen 18 meer. Nou, dat is het ook, hè? Want dat heeft ook bij jou een tijdje geduurd totdat je eigenlijk tot deze conclusie kon komen. Want op je 50ste heb je natuurlijk wel een gevormde persoonlijkheid en een gevormde zelfbeeld. Dus zoals je jezelf ziet, kijk, je uiterlijk is een essentieel onderdeel van je persoonlijkheid. En op je 18e wil je wel op Duitse Kroes lijken, wil je anders eruit zien, wil je die perfectie hebben, maar na zoveel jaren, je uiterlijk past bij je innerlijk en dan wil je dat niet meer veranderen. Nou ja, en ik denk zelfs dat zo'n meisje van 18 heel diep van binnen het ook niet wil, maar door de druk denkt van ja, maar ik moet daar wel op blijven, want anders voldoe ik niet. Terwijl je op dat moment dat je die beslissing neemt eigenlijk al jezelf aan het verliezen bent, hè? Ja, dat is en je wil juist dit hebben met die kern van jezelf, om je goed te kunnen voelen aan je jezelf. Je wilt juist jezelf zijn en daarom wil ik ook dat vanuit mijn beroepsgroep als cosmetisch artsen wat meer bewustwording komt van wat doen we eigenlijk door die jonge kinderen te behandelen. Het doet niks goed voor hun zelfbeeld. Nee. En weet je, zo'n dokter die een jong meisje in de stoel heeft, misschien moeten wij ons vader afvragen, goh, zou ik het doen bij mijn eigen dochter? Als het je eigen dochter was, zou je het dan ook inspuiten? Zou ik het ook inspuiten? Ja. En als het antwoord dan nee is, dan zeg nee, ik, doe. Als je je eigen dochter niet zou willen inspuiten, doe het dan ook niet met die van een ander. Nog even resume over flakkee. Er zijn dus rare trends gaande. Allereerst dat vrouwen, meiden steeds jonger beginnen met injectables. En ten tweede dat we dus het idee hebben dat we allemaal aan een of ander schoonheidsideaal moeten voldoen. Dat was natuurlijk al langer zo, maar nu gaat het steeds een stapje verder. Een soort van een perfecte gezicht, een gulden snede. En zo willen we er allemaal uitzien. En dan lijken we straks allemaal op Angelina Jolie, wat natuurlijk niet gaat lukken, want dat is een soort streven wat onhaalbaar is. Maar wat wel een soort van proces in beweging brengt, is dat je toch op hele jonge leeftijd dat gevoel krijgt dat alles maar sterker wordt. Dat je niet goed bent zoals je bent en dat je zou moeten veranderen, dat je niet voldoet. En het lijkt wel alsof we daar steeds verder gaan in de tijd waarin we leven. En ik vind het ook wel heel goed om het daarover te hebben, dat echt even een beetje afgeremd moet worden. Dus bij deze een tegengeluid en stof om over na te denken. Goed, het was hem weer voor deze week. Hopelijk kijk je volgende week ook weer. Ciao, ciao!